Goedemiddag, mijn naam is Jos Aert. Vandaag krijg je een verschil tussen lineaire groei en exponentiële groei. We noemen een voorbeeld uit de financiële algebra tussen enkelvoudig interest en samengesteld interest. Ja? Dus hier, voorbeeld tussen lineaire groei en exponentiële groei. Ja? Enkelvoudig interest betekent dus, begin waren 5000 euro bijvoorbeeld, en je spaart elk jaar 4%, toename is 4% per jaar. Elk jaar dezelfde interest, dat betekent, uw toename 4% zal zijn 200 euro. Want 4% van 5000 is 200 euro. Dus per jaar komt er 200 euro bij. Elk jaar, onafhankelijk van het jaar, dus 4% van 500 van 5 is 400. Dat noemen we een lineaire groei. Komt voor bij lineaire bij enkelvoudig interest. De toename is elk jaar 200 euro. Wat de formule erachter staat, noemen we een lineaire groeiformule. F van x is dus ax plus b, waar uw b 5000 euro is, uw beginwaarde. U als uw toename 200, dus 200x. Met x hier het aantal jaar. Ja, dat betekent dus, als je de tabel opmaakt, eerste jaar heb je 5000 euro. Elk jaar komt er 200 bij, dus dan 5200 euro. Ja, dan hier 5400 euro. Ja, opnieuw elk jaar 200, 5600 euro. Een lineaire groei met de waarde 200. Bij 10, hoe vind je bij 10? Moet je gewoon op 200 maal 10 plus 5000. Dus 200 maal 10 plus 5000 is dan 7000 euro. Na 20 jaar heb je dan 200 maal 20 plus 500. Dat zal dan 9000 euro zijn. Na 50 jaar, 20 maal 50 plus 50 is 15.000. En na 100 jaar heb je dan 25.000. Dat is dus de lineaire groei. Volgens een lineaire groei, elke waarde, elk jaar 200 euro erbij. Nu samengesteld interest, dat is een exponentiële groei. Weet je wel, een groei, heb je een toename 4% per jaar. Dat wordt dan de waardefactor 1,04. Kijk daarvoor naar de exponentiële functie, om te weten hoe je daar in 1,04 komt. De formule wordt dan f van x is dan 5000 maal 1,04 tot de macht x, waar ook x het aantal jaar is. Dus x is ook het aantal jaar. Nu echter is dat een exponentiële functie, dus elk jaar komt er meer rente bij. Dus als je hier de tabel maakt, het eerste jaar beginnen we 5000 euro. Ja. Het tweede jaar wordt de formule 5000 maal 1,04 tot de eerste, dus 5000 maal 1,04 tot de eerste, dan krijg je ook 5200. Dus het eerste jaar is er geen verschil. Echt, het tweede jaar doe je 5000 maal 1,04 tot de tweede. Ja, de formule invullen, dan krijg je de 5408. Dat betekent, je merkt reeds 8 euro meer dan in het lineaire geval. Na drie jaar doe je 5000 maal 1,04 tot de derde. Dan vind je 5624,1. Je merkt hier reeds 24 euro meer. Wat gebeurt er na 10 jaar bijvoorbeeld? Na 10 jaar doe je 5000 maar 1,04 tot de tiende, dan vind je de waarde reeds, als je merkt, 7401. Je merkt reeds 401 euro meer. Wat gebeurt er na 20 jaar? Na 20 jaar, dus 5000 maar 1,04 tot de twintigste, vind je de waarde, kun je met de rekening leggen uit, 9000 en zo ver. Dus je merkt reeds, dit bedrag veel meer dan bij 20 jaar. Na 50 jaar, doe je tot de vijftigste, vind je een heel groot bedrag, maar dat veel meer dan bij de lineaire groei. Ja, zelfs na 100 jaar, ja, vind je een bedrag van, dat hier gegeven wordt, ja, veel meer dan bij lineaire groei. Ja, dus 5000 maal 104 tot de 100ste. Nu, om echt het verschil te kijken, gaan we berekenen wat gebeurt er na 200 jaar. Dus we gaan hier 200 opschrijven, en hier ook 200. Ja, wat gebeurt er na 200 jaar lineair, krijg je 45.000 euro. Ja, als je dat berekent, exponentieel, dus 5000 maal 1,04 tot de 200ste. Ja, dan zul je merken dat je waarde krijgt van 12.800.000 afgerond. Dit is voor met die afgerond, maar je krijgt 12,8 miljoen. Je merkt dus duidelijk een groot verschil. Lineair komt er elk jaar 200 euro bij. Exponentieel is een exponentiële groei. Hier dus, 5, elk jaar 200 bij, 200 jaar 45.000 euro. Hier, exponentieel 4%. Na 200 jaar heb je 12,8 miljoen. Dus echt, exponentiële groei groeit veel sneller. In het begin even snel, maar een tijdje veel sneller. De verschil tussen lineaire groei en exponentiële groei. Dank u wel, bye.